Kun je even beginnen met jezelf voor te stellen? Oké, ik ben Ines Vlameling. Ik ben zeebioloog van oorsprong en ik ben daarnaast universitair docent ecologie hier aan de Roosevelt Academy. Ik ben betrokken bij allerlei duurzaamheidsprojecten zoals Klimaatinitiatief en een groep over bestuivers in Zeeland. En ik ben een enquête begonnen naar het bewustzijn van klimaatverandering onder zeeuwen. Omdat ik merk dat het eigenlijk niet heel erg een thema is waar heel veel aandacht voor is onder inwoners van Zeeland. En ik ben wel benieuwd of dat inderdaad ook zo is en hoe zich dat vergelijkt dan met bewustzijn over klimaatverandering. Bijvoorbeeld in andere laagliggende gebieden ter wereld of in de rest van Nederland. Dus die enquête die loopt nu en over ongeveer een maand zijn de uitkomsten daarvan. Die zullen dan ook weer gedeeld worden via de media. Als we het over klimaatverandering hebben, is er dan genoeg aandacht in de media en op scholen daarvoor? Bijvoorbeeld in het middelbaar onderwijs? Nou, ik weet dat er wel aandacht wordt besteed in het middelbaar onderwijs. Er zijn bijvoorbeeld Technasia in Zeeland, die zijn bezig met projecten over energie. En er zijn heel veel basisscholen die bezig zijn met bijvoorbeeld zon op school, met zonnepanelen en dergelijke. Dus energiebesparing en alternatieve energie, dat wordt zeker wel over het voetlicht gebracht. Ik denk alleen dat de urgentie van het probleem wel wat meer naar voren zou mogen komen. En dat is best lastig, want ja, kinderen op basisscholen, op middelbare scholen, die hebben natuurlijk al heel snel het gevoel, en dat heeft iedereen eigenlijk, van ja, wat kan ik er nou precies aan doen als individu? Het is zo'n groot probleem dat het geeft ook een gevoel van machteloosheid. Aan de andere kant denk ik dat je ook goed kan laten zien dat je als individu heel veel kan doen door energie te besparen, door anders in te kopen, door bewust bezig te zijn met hoe je je verplaatst bijvoorbeeld. En daar kan je niet vroeg genoeg mee beginnen. Dus ik denk dat op scholen zou er wat mij betreft wel wat meer aandacht voor kunnen zijn. Ja, en in de media, je ziet dat de media die zijn heel erg een weerspiegeling van wat mensen bezighoudt. Dus je ziet heel veel over immigratie, over ouderenzorg, over veiligheid op straat. Dat zijn natuurlijk ook belangrijke thema's. Maar ik denk dat klimaatverandering is zo'n groot overkoepelend thema en het gaat over onze gezamenlijke woonomgeving, onze gezamenlijke planeet. Daar zou ook wel eens wat meer aandacht aan mogen worden besteed, denk ik, vergeleken met andere thema's. Welke problemen doen zich voor in de oceanen in verband met klimaatverandering en de stijging van de CO2? Ja, in de oceanen treedt het oceaan warmt op. Je ziet op heel veel plaatsen al de gevolgen daarvan. Je ziet bijvoorbeeld dat hier in Zeeland allerlei dieren uit het zuiden nu weer opduiken die 50 jaar geleden helemaal niet voorkwamen. Zoals lipvissen uit de Middellandse Zee en allerlei sponsen. En ja, je ziet dus een enorme verschuiving in soorten die naar het noorden trekken. Een ander gevolg van de CO2-emissies, dus de CO2 in de atmosfeer neemt toe. Dat is de oorzaak van klimaatverandering, maar die CO2 lost ook op in de oceanen en die zorgt ervoor dat het water zuurder wordt. En dat is eigenlijk een soort van alternatief probleem wat nauwelijks nog bekend is bij het grote publiek, maar wat ook gigantische gevolgen gaat hebben voor de oceanen. Bijvoorbeeld voor dieren die kalk vormen. Kalk en zuur gaat heel slecht samen. Koraalriffen, maar ook krabben en kreeften en schelpdieren en zo, dat zijn allemaal kalkvormende dieren. Die krijgen ook te lijden onder die verzuring. En we weten nog niet precies wat dat voor gevolgen gaat hebben. Voor bijvoorbeeld de schelpdiersector in Zeeland. Ja, maar ook voor het hele ecosysteem in de oceanen waarschijnlijk. Ja, nou ja, er zijn bijvoorbeeld nu al studies die laten zien dat bepaalde planktondieren die aan de basis staan van de voedselketen in de open oceaan. Het zijn een kleine soort zwemmende slakjes met kalkschelpjes. Die worden nu al aangetast door de verzuring. En dat is een heel belangrijke voedselbron voor heel veel vissen. Dus dat gaat effecten hebben niet alleen voor de kalkvormende dieren, maar ook voor de dieren die ervan leven of die op een of andere manier ermee te maken hebben. En dat is dus bijna alles. Ja, ik heb ook gelezen dat er in de oceanen heel veel zuurstof geproduceerd wordt en dat ook minder wordt. Hoe komt dat? Ja, de oceanen worden minder productief. Dat heeft te maken met dat het water warmt op en de bovenste waterlaag, als die erg warm wordt, dan mixt dat niet meer met de lagen daaronder. Dus tropische oceanen die hebben een bovenlaag die
is eigenlijk altijd, zoals dat heet, gelaagd, gestratificeerd. En daar zit heel weinig voeding in. Dus dat zorgt ervoor dat er weinig algen kunnen groeien. En algen, dat zijn de zuurstofproduceerders. En we zien dus dat die laag van, dat die zone waarin het water niet meer mengt, dat steeds meer naar het noorden oprukt. En dat kun je ook zien op satellietfoto's. Op satellietfoto's kun je bijvoorbeeld plankton zien, plantaardig plankton, dat kleurt groen. En je ziet heel typisch dat je hebt zo'n hele groene zee in het noorden en dan heb je plotseling blauw. En dat is waar het water gelaagd wordt. En die scheiding die komt steeds noordelijker voor. En dat zorgt ervoor dat de oceanen dus er groeien minder algen en dus is er ook minder zuurstofproductie. Nog even terugkomen op de enquête. Waar kunnen de mensen die vinden? Die enquête staat op ucr.nl/klimaat. En ik zou het heel prettig vinden als zoveel mogelijk mensen die wilden invullen. Ja. Nou, dan zou ik bij deze ook de Zeeuws-Vlamingen willen oproepen om de enquête in te vullen. Dus ucr.nl/klimaat. En bedankt voor het interview. Nou, heel graag gedaan.